Hier staat niks stil. Alles komt, alles gaat. De zee kwam, de zee ging. En het slik dat het achterliet. En het slik dat het achterlaat, is het beeld. Dit is het beeld. Dit is de dijk, gebouwd in 1500, om nieuw land te veroveren op de zee. Dit is de dijk, eens een waterkering, tot het land opnieuw werd opgebeeld. Er ontstond weer nieuw land, dat opnieuw werd ingedijkt. Elke droom zoekt een hoofd waarin past. De droom van de nieuwe toekomst naar de wijde wereld. Was die jou, die droom?
adem vloeit. Is